Voilà beste mensen, ik ben hier aan de ingang van Hulst op deze 22 februari 2019. Je hebt misschien kunnen lezen in de krant dat Hulst wil veranderen dat bepaalde parking gratis is voor de wagens in het centrum van de binnenstad. Wij vinden dat een hele slechte zaak, want er is al een te druk verkeer in de binnenstad. Men kan er soms met de fiets niet meer goed binnen, men moet op het voetpad rijden of liever te voet stappen om nog de binnenstad binnen te kunnen. Ook voor het klimaatbeleid is het een slechte zaak om meer auto's aan te moedigen in de stad Hulst. Daarmee, het moet absoluut niet doorgaan dat parkeren gratis of gedeeltelijk gratis wordt in de binnenstad. De wagens zullen toenemen, de luchtkwaliteit gaat verminderen, het klimaat gaat om zeep. Dus stop dit idee, stop dit beleid alstublieft. Ga daar niet op in. Hulst zou beter autovrij worden, dat er meer mensen met de fiets of te voet de stad kunnen betreden en op een rustige wijze naar de winkel kunnen gaan, naar de markt kunnen gaan, een glas kunnen gaan drinken in een rustig milieu. Wat ik zeg, op deze manier is dat echt niet mogelijk. Iedereen die de stad een beetje kent, de zondag is er vol met volk. De wagens verhinderen de doorgang van de binnenstad. Dit is echt geen goede oplossing. Kijk naar de voorbeelden in Brugge. Men maakt daar delen van de stad autovrij. Kijk naar de voorbeelden van Brussel, waar men pleinen autovrij maakt. Het drukke verkeer komt niemand ten goede. Daarom, het moet niet doorgaan, het gratis parkeren in de binnenstad. En laten we verder streven naar een betere beleid en klimaat, zowel voor de binnen- en buitenstad te Hulst.